Goedemorgen gemeente. Namens de kerkraad heet ik iedereen in deze dienst van harte welkom. In het bijzonder de gasten onder ons en ook de mensen die deze dienst later beluisteren via het internet. In deze dienst gaat Manny Hovenkamp voor en Kees Steketee bespeelt het orgel. Tijdens deze dienst wordt er niet gecollecteerd. Er wordt een bedrag overgemaakt door de diaconie voor Kerk in Actie, de Vredesweek. Een toelichting hierover kunt u vinden in de orde van dienst. Volgende week zondag gaat Lieneke Buis voor en dan is wederom de organist Kees Steketee. Het maken van de orde van dienst had deze keer wat voetangels en klemmen. Zodoende ben ik vergeten om in de liturgie op te nemen wat er voor en na de dienst werd en wordt gespeeld. En dat ga ik u nu vertellen. Kees heeft net een koraal en variaties op Psalm 1 gespeeld. En na de dienst gaat hij spelen Preludium en Fuga in C van J.S. Bach uit Das Wohltemperierte Klavier, deel 1, nummer 2. En u heeft het vast al geroken. Gisterochtend zijn weer een aantal mensen bezig geweest met stofzuiger, dweil en sop, meubelolie, om de kerk weer op te frissen. En niet te vergeten, het koper is gepoetst. Er is gras gemaaid gisteren en van alles en nog wat. Iedereen die heeft meegewerkt, hartelijk dank daarvoor. Vanmiddag is er een Abt Emelwandeling. We beginnen om 14:30 in de Andreaskerk in Westeremden, waar Rijnd Wobbers ons onder andere zal vertellen over Emel. Ik kan het hele verhaal wel doen, maar helaas, u kunt niet meer deelnemen, want het is vol. De mensen die zich aangemeld hebben, uiteraard wel. In verband met de coronamaatregelen is het nog steeds zo dat u zich nog steeds moet aanmelden op het bekende mailadres, welke ook in uw orde van dienst staat. U wordt verzocht om na de dienst nog even weer te gaan zitten, niet alleen om naar het orgelspel te luisteren, maar ook dat er gelegenheid is om de koffie en thee klaar te zetten. U krijgt een seintje wanneer het zover is en waarna u buiten op gepaste afstand van elkaar ervan kunt genieten. We verlaten de kerk dan zoals ondertussen gewend zijn. Er is dadelijk gelegenheid voor stil gebed, waarna we de liturgie zullen volgen. Ik wens u allen een goede en gezegende dienst toe. Naar u, o God van
van vrede. Onze hulp is de naam van de Heer. Hij blijft trouw, altijd. De Heer is met u, met zijn genade en vrede. Laten wij bidden. God, van alle kanten gekomen zijn we hier. Vanuit ons dagelijks bestaan. Met alles wat daarin is. Alles wat ons geluk en vreugde geeft. En alles wat ons benauwt. Wij zijn hier vanuit verlangen. Zo heet het lied waar we mee begonnen. Lied van verlangen. Verlangen naar u. Verlangen naar elkaar. Verlangen naar licht, zoals het zaad in de akkergrond. Verlangen naar leven met hart en ziel. God, wij weten dat wat we hiermee naar binnen brachten, er straks nog zal zijn. En toch, dat de rust en stilte van dit uur, de woorden die we lezen, oude en nieuwe, een doorgang mogen maken in wat ons zorgen baart en angst aanjaagt. En daar is de grote wereld, uw wereld die onze kleine levens raakt. Het maakt ons vaak radeloos, al het kwaad dat er gebeurt. Zoveel lijden door mens en dier. Dat wij uit machteloosheid ons er niet voor afsluiten. En dat wij het geluk en de vreugde om het leven er niet door verliezen. Want dat gunt u ons. Zo zijn wij hier, God. Maaksel van uw handen. Amen. Thank you.
we nogmaals bidden. Goede God, we gaan lezen en luisteren. Liederen zijn het vanmorgen. Psalmen van uw volk, opnieuw hertaald door iemand van nu. En gedichten en liederen van deze tijd. Ontstaan door ervaringen uit de hele breedte van het leven. Maar de echte bron, God, bent u. Liederen die gaan over wat er is tussen u en ons. Kom, adem ons open, dat ze door ons heen stromen. Dat er voor elk van ons een woord mag zijn dat valt in de voor van ons leven en vrucht draagt. Amen. Het is vandaag de laatste dienst in een korte serie over geloof en geluk. Geloof en geluk. Twee woorden. Mooie woorden. Moeilijke woorden. Op de vraag, wat is geloof? Wat is geluk? Kan ik niet zomaar antwoord geven. Laat staan wat de relatie is tussen die twee. En toch roepen ze een stroom van beelden, gevoelens, geuren en kleuren bij mij op. En ook woorden. Verbondenheid, geaard zijn, vertrouwen, toevertrouwen, vreugde, nederigheid, kortom, leven. Het zijn ook allemaal alweer woorden die zich niet eenvoudig laten omschrijven. En ik zoek het daarom vanmorgen in de poëzie. De taal van de verbeelding. Taal die het onzegbare soms kan zeggen. En ik begin met een gedicht van Jan Willem Schulte-Northolt, ons welbekend door de vertaling van de psalmen en liederen in onze liedboeken. Rijdende 's nachts. De wind staat in de bomen, als het geluid van stemmen in een droom. Rijdende 's nachts, verwonderd opgenomen in de ontzaggelijke, heldere stroom van het bestaan, tot in het merg gereinigd. Zoveel ontroering kloppend in de keel dat ik geluk zeg. En dat is te weinig. En God. En dat is alweer te veel. Het overkomt de dichter. Zomaar rijdend door de stille nacht. Ik zie een mens omsloten door zijn auto. Een wereldje op zichzelf. Nee, toch niet. Er komt iets van buitenaf. De wind. De wind staat in de bomen. En opeens voelt hij zich opgenomen in een groot geheel. Weet hij tot in zijn merg dat hij leeft en verbonden is met alles wat er is in zijn bestaan. En ik hoor verwondering en vreugde dat hij daarin is opgenomen, erin thuis hoort. Ik zeg geluk, en dat is te weinig. En God, dat is alweer te veel. In de psalmen komt het woord geluk of gelukkig in tegenstelling tot de rest van de Bijbel regelmatig voor. De eerste psalm begint ermee. Ik leerde het meer dan 60 jaar geleden op de lagere school in de oude berijming. En ik vond het een vervelende psalm. Met mijn oude, dementerende buurvrouw beluisterde en zong ik vaak psalmen in die oude berijming. En tot mijn verbazing kon ik psalm 1 zo nog uit mijn hoofd meezingen. Ik lees u vanmorgen psalm 1 in de vertaling van Siet Sprins. Als een boom ben je, wortelend waar water stroomt. Vol van vrucht en blad dat niet zal dorren. Geluk wacht jou als je niet opgaat in de waan van de dag. Op de weg van wie kapot maakt geen voet zet. Niet zit in de kring van spotters. Geluk wacht jou als je geniet van de weg die de eeuwige wijst.
en die beproeft bij dag en nacht. Tot ontplooiing komt wat je doet. Vernietiger zal het vergaan als kaf, wind waait hen weg. Niet zullen ze bestaan in het gericht. Wie kapot maakt, raakt verloren. Als een boom ben je, wortelend waar water stroomt, vol van vrucht en blad dat niet zal dorren. Wat voor een soort geluk vinden we hier? In andere vertalingen wordt het wel zalig of welgeluk zalig genoemd. Geluk kun je hier omschrijven als goed af zijn. Het is de toon van een groot aantal psalmen. Het gaat je goed als je Gods regels in acht neemt. In tegenstelling tot hen die wel meegaan in het kwaad. En deze gedachte van Psalm 1 klinkt in veel meer psalmen. In ons filosofiegroepje lazen we teksten uit het Chinese christendom. Just had daar een keuze in gemaakt. En de eerste regel was: in die tijd onderwees de Messias de wetten van God. En die zin ontroerde mij zeer. Want het zakelijke woord wetten kreeg een gezicht. Jezus van Nazareth. Van jongs af aan onderwezen in de Tora. Hij had zich erin verdiept en leefde ze op zijn manier. En tot grote ergernis nam hij het soms op voor hen die wel kapot maken. Hij vulde de wetten met liefde, met deernis en soms ook met zijn woede. De 10 geboden noemen deze christenen de 10 verbonden. En dat vond ik een prachtige woordspeling, maar het komt dieper weg, denk ik. Want hoe waar verbonden? 10 geboden noemen de De 10 geboden gaat het immers om verbinding met de ander, met God en met je naaste, met je naasten. Bezig met deze psalm dacht ik: gelukkig zijn wij die leven in een land waar Gods wetten worden onderhouden. Al worden ze niet meer zo genoemd. Veel wetten hebben raakvlakken met de 10 geboden. Maar ik word tegelijk ook boos en ongelukkig als ik merk dat dat niet gebeurt. Ik denk alleen maar aan het toeslagendrama dat het leven van mensen heeft ontwricht. Het vertrouwen dat ik had in mijn overheid en dat ik zo vreselijk graag wil hebben, kreeg een knauw. Geluk wacht je als je op de weg van wie kapot maakt geen voet zet. En vernietigers zal het vergaan als kaf. Kaf, het enige onbruikbare deel van het graan. Jezus bleef trouw aan de wetten van zijn vader. Het bracht hem aan het kruis. En het bracht Dietrich Bonhoeffer aan de galg. En zo zijn er velen. En toch, als een boom ben je, vol van vrucht en blad dat niet zal dorren. Het goede dat zij deden is een onvervreemdbaar goed in zichzelf. Er zit een verlangen in de psalmen die het goed doen en het kwaad doen zo benoemen. Een verlangen, een bede, dat het toch zo mag zijn dat het goede wint. We luisteren nu naar Psalm 25.
We lezen een lied naar Psalm 32. Ik ben gelukkig. Jij eeuwige rekent mij niets aan. Ik hoef mij niet te verbergen. Ik ben gelukkig. De last van mijn mislukkingen ben ik kwijt. Ook als ik in de fout ga, wil jij me kennen. Ik zei niets, wilde van mijn dwalingen niet weten. Tranen de hele dag. Dag en nacht voelde ik jouw hand zwaar op mij. Tot niets kwam ik, een veld verschroeid door hitte. Toen begon ik te spreken. Ik wil niets verzwijgen, mij niet verbergen voor jou. Zie mijn mislukken, mijn dwalen. Nu weet ik, jij draagt mij. Jij kent mij. Vergeving ben jij. Ik doe je zien, zeg jij. Wijs je de weg. Volg je met mijn ogen. Leg toch je koppigheid af en keer je tot mij. Schuld, schaamte, vergeving. Het heeft in onze diensten niet een hele grote plaats. Maar in het klooster waar ik graag kom, wordt de schuldbelijdenis gezamenlijk uitgesproken in de avondviering. Er zijn er 4 verschillende. En als Caroline en ik in de bank schuiven, dan kijken we even welke het is die avond. En we zijn altijd opgelucht als het niet zo'n hele zware is. Ben ik dan niet schuldig? De meeste van de 10 geboden overtreed ik voor mijn gevoel niet. En toch, 's avonds in bed neem ik vaak de dag nog even door met mijzelf. En dan is er regelmatig iets waarvan ik denk, dat had ik toch anders kunnen doen. Of dat had ik niet zo moeten zeggen. En soms spreek ik dat later ook uit tegenover degene die ik geen recht deed. Nee, het is goed dat de schuldbelijdenis in die avondviering zit. Een van de woorden die geluk en geloof bij mij oproepen noemde ik aanvaard zijn. En dat is wat de dichter van Psalm 32 ervaart. Het maakt hem gelukkig. Jij rekent mij niets aan. Maar dat ging niet zonder slag of stoot. Hij moest wel erkennen dat er iets niet goed was. Ik zei niets, wilde van mijn dwalen niet weten. En pas als dat wel gebeurt, is de weg weer open. Naar God, naar een ander wellicht en naar zichzelf. Dat laatste is vaak het moeilijkst. Jezelf aanvaarden. Ik denk aan het verhaal van de verloren zoon. Hij gaat weer naar huis. Hij bekent schuld aan zijn vader. Maar zoon zijn? Nee, dat heeft hij verspeeld, vindt hij. Maar zijn vader niet. Jezus leerde de wetten van God in zijn gelijkenissen. En het kan ook omgekeerd, dat ik me niet goed behandeld voel. En ik weet van mezelf hoe dat zich vast kan zetten in mij. Hoe het maar blijft malen. Me belemmert om ruim te leven. En hoe bevrijdend is het dat de ander het dan erkent en benoemt. Het stroomt weer tussen ons. Dat maakt mij gelukkig. We luisteren naar muziek.
We lezen uit Psalm 104. Bij de voorbereiding dacht ik, ik moet maar niet de hele psalm lezen, want die is zo lang. Maar daar heb ik eigenlijk nu al spijt van, want het is zo'n prachtige psalm. Dus misschien moet u dat thuis nog maar eens doen. Vanuit mijn zalen bevloeit hij de bergen. Door zijn toedoen wordt de aarde gedreind. Gras voor alle vee laat hij groeien. En gewas waar de mens hard voor werkt om voedsel te winnen uit deze aarde. En wijn die het hart van de mensen verheugt. En olie die zijn gelaat doet glanzen. En brood dat het hart van de mensen versterkt. De machtige bomen door de Heer geplant en de ceders van de Libanon krijgen volop drinken. Daar bouwen de vogels hun nest. De ooievaar woont in hun kruinen. De steenbok heeft zijn hoge bergen. De klipdas zijn rots om in te schuilen. Omwille van de getijden schiep hij de maan en de zon die het uur van ondergaan kent. Als u duisternis aandraagt, wordt het nacht. De dieren van het woud sluipen dan rond. Leeuwen roepen brullend om prooi en vragen God om hun voedsel. Rijst de zon, dan verdwijnen ze en leggen zich neer in hun leger. Nu trekt de mens naar zijn dagtaak uit om hard te werken tot de avond. Hoe veelzijdig is wat u doet, o Heer. Alles hebt u met wijsheid gemaakt. Ik zing voor de Heer, zolang ik leef. Ik speel voor mijn God, zolang ik besta. Mijn lied zal hem bevallen en ik vind mijn vreugde in de Heer. Laat zondaars van de aarde verdwijnen. Laat geen boosdoener nog langer bestaan. Mijn ziel, prijs de Heer. Halleluja. Psalm 104. Een psalm die vaak wordt gelezen op bid- en dankdag. En gelukkig hebben we dat twee keer per jaar. Want ik word altijd heel blij van deze psalm. Het bezingt het leven op aarde. De aarde waarop wij met beide voeten mogen staan. Waarop wij bestaan. Geaard. Waar alles is wat er nodig is om te leven. Gras voor het vee en gewas waar de mens hard voor werkt. Brood en olie en af en toe een glas wijn bij het eten. Waar dier en mens zijn plek heeft. De steenbok heeft zijn hoge bergen. En wij hebben onze huizen en hier op het platteland gelukkig onze tuinen. Ja, ik ben heel gelukkig met mijn plekje op de aarde. Met de ruimte en de luchten. En nee, het is niet alleen maar romantisch. De weilanden vol Engels raaigras, door Marjoleine de Vos onlangs in de NRC treffend groen asfalt genoemd. En als ik melk haalde uit de tank bij mijn gelukkig biologische boer, dan was daar vaak 's morgens een pasgeboren kalfje in een hokje. De gele flap al in het oor. Sinds een tijdje is er een melktap en kom ik er niet meer langs. Maar ik weet ze daar. Weet dat de prijs van de melk meer is dan de 1 euro per liter die ik ervoor betaal. Dat al het eten een prijs heeft. De leeuw uit Psalm 104 vraagt God om zijn voedsel. En u en ik weten wat dat voedsel zal zijn. De onbekommerdheid van de psalmist ben ik kwijt. Mensen nemen een te grote plaats in op de aarde. De vorige week las ik in de column van Eva Meijer in Trouw de term pluriversum. Pluriversum in plaats van universum. Een wereldbeeld waarin de mens niet per se de hoofdrol speelt.
Psalm 104 is voor mijn gevoel al een beetje een pluriversum. Ik struikel even over het woord. Een pluriversum. Want de mens, mensen, komen maar 4 keer te sprake in deze lange psalm. En helemaal aan het eind gaat het over ik. Ik zing voor de Heer zolang ik leef. Ja, en ik denk dat de woorden zondaars en boosdoeners wij die toch misschien op onszelf moeten betrekken en er iets mee doen. En toch, ik mag er ook zijn en u mag er ook zijn. Met de mensen en de dieren en alles waar ik van hou. Ik speel voor mijn God, zolang ik leef. Wij luisteren naar muziek. Gewassen, stenen wortels, stalen webben, tochtig labyrint van woorden, woont een mens op breken benen, lelie van het veld, met ogen tranend, bijna blind van zoeken, naar een plek die water geeft. Ik lees u een gedicht van Rutger Kopland. Er is iets in de zang van een merel. Het is voorjaar, je wordt wakker. Je ligt te denken in de nacht. Het raam staat open. Er is iets waarvan die vogel zingt. En je denkt aan wat je moet opgeven. Er is iets in je dat leeg is en het stroomt vol met het zingen van die merel. Wat is het iets dat de dichter hoort? We weten het niet. We kunnen iets vermoeden. Er is sprake van iets opgeven. Daar hebben wij allemaal weet van. Loslaten, verliezen. Verlies van een geliefd mens, verlies van gezondheid, het opgeven van een vertrouwde plek. Op dit moment zit u misschien niet op uw vertrouwde, geliefde plekje, maar dat is gelukkig maar een klein gemis. Verlies van mogelijkheden, het opgeven van een baan bij pensioen of omdat het niet meer ging. En dan zingt de merel. Ik kan het bijna horen. Een paar zachte tonen in het begin en dan voluit. Er is iets in je dat leeg is en het stroomt vol. Geloof en geluk. Voor wij als voorgangers in dit blok bij elkaar kwamen, schreef ik voor mezelf op wat geloof voor mij is. Ik schreef grond, aanvaard zijn, verbondenheid, liefde. Maar ik besefte dat ik het woord onmiddellijk vulde. Vulde met God, Jezus, schepping. Bij geluk schreef ik verbondenheid, aanvaard worden, geaard zijn, liefde, je toevertrouwen. En ook dat woord vulde ik direct weer met mensen en dieren,
en met al mijn planten en bloemen. En ja, ook met God. Geloof en... geloof en geluk zijn, denk ik, niet los verkrijgbaar. En dat is de rode draad in de teksten die we hier lazen. De eeuwenoude psalmen, waarin alle gevoelens die wij mensen kunnen hebben langskomen. Het zijn liederen die een richting willen geven. Richting die we nu meer dan nooit nodig hebben. En het zijn ook allemaal liederen van verlangen. Verlangen naar troost. En verlangen dat het leven goed mag zijn. En de twee gedichten. Zij noemen, denk ik, die genadige momenten die elk van ons kent. Dat je je volkomen één voelt. Heel. Tot in je ziel verzoend met het leven. Hoe het ook is. En we kunnen, als we durven, elkaar daarover vertellen. Maar vaak is het te broos. Laat het zich niet verwoorden. Is het als het zingen van de meren. Er is iets in je dat leeg is en het stroomt vol. Is het een lied dat alleen u, alleen ik kan horen. Amen. We luisteren naar lied 920. We gaan bidden. En in alle stilte noemen we wat ieder van ons gelukkig maakt. En ik hoop van harte dat er in dit leven, in uw leven, iets is van geluk. Maar u mag natuurlijk ook noemen wat u ongelukkig maakt en waar u ongelukkig van bent. We hebben vanmorgen geen klaagpsalm gelezen, maar die zijn er ook vele. Laten wij bidden.
Goede God, dank voor het geluk in ons leven. Dank u voor geloof in ons leven. En dat die twee zo vaak met elkaar verbonden zijn. Maar we willen ook nog noemen wat ongelukkig kan maken. We bidden vandaag in het bijzonder voor jonge mensen. Ze moeten zoveel van hun ouders, hun omgeving en vooral van zichzelf. Ze moeten gelukkig zijn en dat laten zien, elke dag weer. Want als je niet perfect bent, dan ben je mislukt. God, het kan hen ziek maken. Dat er mensen, ouders, leraren, grootouders mogen zijn die hen vertrouwen geven in zichzelf. Dat ze niet mee hoeven doen met de waan van de dag, maar hun eigen weg mogen zoeken. En dat u er bent die hen kent en aanvaardt zoals ze zijn. God, we noemen de nood van mensen die lijden aan een depressie of somber zijn. Voor wie het woord geluk leeg is. Die weten dat de roos nog een late bloem heeft en al mooie rode bottels. En het niet binnen kunnen laten komen. En we bidden voor hen die te lijden hebben van ziekte, van zichzelf of van een geliefde. Die in onzekerheid leven. Hoeveel toekomst heb ik nog? We bidden voor onszelf, voor wat we missen in deze tijd. Dat het ons niet belemmert om elkaar te ontmoeten. We bidden voor onze gemeente, dat wij ondanks alles uw gemeente zijn. Elkaars nabijheid voelen zoals we hier zijn en onze harten elkaar kunnen groeten. Wij danken voor de herfst, voor de stralend gele oud goudes hier bij de boerderij vlakbij. Voor de lege akkers waar de oogst van is geborgen. We danken voor onze tuinen waarin we onze kleine oogsten hebben gehaald, die we bewaren en verwerken. Tot eten voor de winter, voor de kleurige bottels die de bloemen hebben vervangen, voor de stemmen van kinderen bij kastanjebomen, die even kijken of ze er al liggen. Goede God, er is nog zoveel om voor te danken en te bidden. En dat doen we met de woorden die Jezus ons heeft gegeven. Onze Vader in de hemel, laat uw naam geheiligd worden. Laat uw koninkrijk komen en uw wil gedaan worden, op aarde zoals in de hemel. Geef ons vandaag het brood dat wij nodig hebben en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij hebben vergeven wie ons iets schuldig was. En breng ons niet in beproeving, maar red ons uit de greep van het kwaad, want aan u behoort het koningschap. De kracht en de majesteit in eeuwigheid. Amen. Wij luisteren naar het slotlied. Te zijn op aarde is leven van de wind.
te zijn op aarde is pijnlijk begenadigd zijn en zoeken nooit verzadigd zijn, is rusten in de aarde als alles is volbracht. Wij gaan straks weer naar van hier, ieder naar ons eigen leven. Maar wij mogen gaan als gezegende mensen. De levende zegenen en behoeden u. De levende doe zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De levende verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Zegen ons en behoed ons. Doe lichten over ons uw aangezicht en wees ons genadig. Zegen ons en behoed ons. Doe lichten over ons uw aangezicht en geef ons vrede.